mooi voort. Maar ja. Wat is dit voor boot? Dit is een Hamburger shooter. En hij is nou goed 130 jaar oud. En hij komt uit Duitsland en hij is in Wilhelmshaven gebouwd. En hij is een hele rondreis, daar heeft hij gewerkt door de havens, Hamburg, Bremen, later op de kanalen. En toen zou hij naar Amsterdam, daar zou hij gesloopt worden. En toen heb ik hem onderweg gekocht. En toen hebben we hem helemaal verder kaal gehaald en opgebouwd. Nou heb ik hem inmiddels 51 jaar. We gaan overal heen, over heel Nederland, Duitsland door, de Waddenzee over. Dus ik maak van april tot november, half november zo ongeveer, maak ik reizen. En dan zwerf ik zo de hele zomer rond. De havenmeester is een oude bekende, hoor ik. Ja, dit is inderdaad een oude bekende. Ja, inderdaad. Dus, en er is toevallig ook nog een Groninger ook nog van de oorsprong. Dus hoe is het mogelijk, hè? En hoe lang bent u nog van plan met deze mooie boot te varen? Nou, ik hoop nog heel lang. Ik ben bijna 85, dus het gaat natuurlijk wel een beetje naar het einde. Maar zolang als ik nog zo gezond ben, dan blijf ik nog wat varen.